Sjoch de beesten van de oren kant. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet zullen Roelof en Jikke op onderzoek uit. Dit is de bruine beer. Die spierenbundel ontzettend sterk, zou ik Ja, dat is zo zien. Mooi. Dat een navel, hè? Ja, dat denk ik al. Ja, denk het ik. Animal Inside Out neemt je als bezoeker mee op een anatomische safari langs de meest bijzondere diersoorten. Elk dier is nauwgezet geconserveerd via het unieke proces van plastinatie dat uitgevonden is door Dr. Van Hagens. Anatomische handboeken komen tot leven tijdens deze onvergetelijke museale ervaring. Hoe dan dus? Een grote kool. Denk ik. Het is net een kool, joh. Nee, dit net, maar die wel. Het een liedjaar. Dit kon wel een robot gemolken koe werden. Dit is uit bloedvat. Onvoorstelbaar. Maar kerst het haast net lowen dat dit een beest is. Ik bedoel, zo perfect dat de schepping dan is. Ja. Dat vind ik wel heel bijzonder. Groot wonder. Ik vind dit wel een hele mooie trekpleister. Tenminste, het staat mooi als er... Er zit er wel charmant bij, vind je ja, het? ik vind het wel... Ik hoop dat het een vrouw is. Dat weet ik niet. Dan mag ik even zien. Dat is wel sierlijk. Een Ja, vrouw nou, is. zie je dan maar ondersteunt. Onvoorstelbaar, wat een ding. Wat een ding, zeg. Ze hadden net een beest van deermaker, hè? Dus het is al hier. Ja. Het trots en Nederland. Geweldig om even te zien. Ja, prachtig. Een oorridder.